Een gesprek over een kaartje. Goedemiddag, de kaartjes alstublieft. Oh, een ogenblik alstublieft. Heeft u een geldig kaartje? Nee, helaas niet. Bent u zonder kaartje ingestapt? Ja, ik twijfelde en dacht dat ik het in de trein kon kopen. Dat is helaas niet mogelijk. Oh, dat wist ik echt niet. Waar gaat u naartoe? Ik reis maar een paar haltes. Ook voor korte ritten heeft u een kaartje nodig. Ja, dat begrijp ik nu. Wanneer bent u ingestapt? Op het vorige station. In orde. Wat gebeurt er nu? U moet bij het volgende station uitstappen. En daar een kaartje kopen? Precies, daar is een automaat. Kan ik daar met PIN betalen? Ja, PIN of contant is mogelijk. En neem ik dan gewoon de volgende trein? Ja, de volgende trein dezelfde kant op. Krijg ik een boete? Nee, vandaag niet, maar koop volgende keer vooraf een kaartje. Ja, dat doe ik zeker. Het volgende station komt zo. Goed, dan stap ik daaruit. Dank u voor uw begrip. Dank u voor de uitleg. Een gesprek over een zitplaats. Pardon, is deze plek vrij? Ja, de plek is vrij. Dank u, dan ga ik hier zitten. Graag gedaan, geen probleem. Is dit een gereserveerde plek? Nee, reserveren is niet nodig. Goed, ik was niet zeker. Dat gebeurt vaak in de trein. Komt er nog iemand voor deze plek? Nee, blijf maar rustig zitten. Echt? Ja, ik ga gewoon verderop zitten. Dat is erg aardig van u. Geen probleem, maak het u makkelijk. Dank u, dat helpt me erg. Graag gedaan, goede reis nog. Dank u, u ook. Een gesprek met een medereiziger. Reis je vaker op deze route? Ja, best vaak, meestal voor werk. Oh zo. Werk je ver weg? Niet heel ver, maar te ver om elke dag te reizen. Blijf je daar dan een nacht? Ja, meestal 1 of 2 nachten. En vandaag? Vandaag reis ik tot het eindstation. Waar is dat precies? In een kleine stad aan de rivier. Klinkt rustig. Dat is het ook. Dat vind ik fijn. Kom je daar oorspronkelijk vandaan? Nee, ik ben daar alleen voor werk. Waar kom je dan vandaan? Uit een grotere stad in het zuiden. Ah, vandaar het accent. Ja, die hoor je nog wel. Ik kom uit het noorden. Dat hoor je ook een beetje. Waar ga je heen na het werk daar? Meestal meteen terug. Dus geen vakantie? Helaas niet. Alleen dagelijks leven. En wat doe je daar precies? Ik werk in een klein projectteam. Klinkt als veel verantwoordelijkheid. Valt mee. Maar het houdt me bezig. Reis je graag met de trein? Ja. Je kunt nadenken of gewoon kijken. Het landschap hier is mooi. Ja, vooral de velden en de rivier. Ik kijk ook graag uit het raam. Dan gaat de tijd sneller. Heb je zware bagage bij je? Nee, alleen een rugzak. Handig. Ja, ik probeer weinig mee te nemen. Blijf je langer dan een paar dagen? Nee, alleen tot overmorgen. En dan weer terug? Precies. Zelfde route, andere dag. Ik reis vandaag maar kort. Waarheen precies? Naar mijn zus? Op bezoek? Ja, we zien elkaar niet zo vaak. Dan is de reis maar een klein deel. Precies. Maar een mooi deel. Dat begrijp ik heel goed. Praat je vaak met mensen in de trein? Eigenlijk niet. Vandaag wel. Ja, vandaag past het gewoon. Klopt. Het is rustig hier. En niemand heeft haast. Dan wens ik je daar een goede tijd. Dank je. Een fijn bezoek. Misschien zien we elkaar weer op de route. Mogelijk. Deze trein rijdt vaker. Goede reis verder. Jij ook. Een gesprek over koffie.
Hallo, kan ik een koffie bestellen? Ja hoor, welke koffie wilt u? Welke soorten heeft u? We hebben filterkoffie en cappuccino. Heeft u ook espresso? Ja, die hebben we ook. Oké, ik neem toch een cappuccino. Met melk of lactosevrij? Met gewone melk, alstublieft. Wilt u hem sterk of normaal? Normaal is goed. Prima. Wilt u suiker erbij? Nee, zonder suiker. Wilt u hier drinken of meenemen? Ik drink hem hier. Geen probleem. Is de koffie vers? Ja, ik zet hem nu. Het ruikt al lekker. Ja, vandaag is de koffie extra vers. Dat is fijn. Wilt u er iets kleins bij? Nee, alleen de koffie. Goed, het duurt maar een moment. Geen haast, ik heb tijd. Mooi. Werkt u al lang in dit treincafé? Sinds ongeveer een jaar. Vindt u het werk leuk? Ja, meestal wel. Is het vandaag erg druk? Het gaat, nu is het rustig. Was het eerder drukker? Ja, in de ochtend komen veel mensen. Dat geloof ik. Nu rusten veel reizigers even uit. Dan is koffie precies goed. Precies, even staan en ontspannen. Kan ik met PIN betalen? Ja, PIN is mogelijk. Goed. Ik houd het apparaat even voor. Zo, klaar. Dank u. Hartelijk dank. Graag. Hier is uw cappuccino. Super, dank u wel. Geniet ervan. Dank u, nog een fijne dag. Dank u wel. Een gesprek over een vertraging. Sorry, weet u iets over de vertraging? Ja, de trein heeft nu vertraging. Hoeveel minuten zijn het ongeveer? Ongeveer 10 minuten. Is dat zeker of wordt het meer? Op dit moment maar 10 minuten. Waaraan ligt de vertraging? Er is een probleem op het spoor. Een technisch probleem? Ja, dat is net gezegd. Gebeurt dit hier vaak? Soms, vooral op dit uur. Dus meer in de avond? Ja, dan is het druk op het spoor. Komen we vandaag toch aan? Ja, we komen aan, alleen wat later. Dat is goed om te horen. Ja, het is vervelend, maar geen groot probleem. Is er een aansluitende trein voor mij? Ja, er rijdt een aansluitende trein. Wacht die trein op deze trein? Ja, hij wacht meestal even. Moet ik daarvoor iets doen? Nee, u hoeft niets te doen. Moet ik overstappen of blijft het dezelfde trein? U moet 1 keer overstappen. Is de weg ver? Nee, alleen een korte wandeling op hetzelfde perron. Moet ik me haasten? Een beetje, maar niet rennen. Goed om te weten. Let gewoon op de omroep. Komt de omroep snel? Ja, over een paar minuten. Wordt die ook in het Engels omgeroepen? Meestal wel, tenminste kort. Dat helpt me erg. Goed. Moet ik blijven zitten of opstaan? Blijf gerust zitten. Dan wacht ik hier. Dat is het rustigst. Dat stelt me gerust. Dat doet me plezier. Dank u voor de informatie. Graag gedaan, geen probleem. Ik hoop dat het niet langer duurt. Ja, dat hopen we allemaal. Nog een rustige avond. U ook. Een gesprek kort voor aankomst. Sorry, we komen bijna aan, toch? Ja, in ongeveer 5 minuten. Is dit al het Centraal Station? Nee. Dat is de volgende stop. Ah, goed, dan heb ik nog tijd. Ja, u kunt zich rustig klaarmaken. Moet ik straks uitstappen? Ja, graag op het volgende station. Komen we aan op spoor 7? Ja, spoor 7 is correct. Zijn er veel mensen bij het uitstappen? Ja, het wordt wat druk. Dan sta ik liever vroeg op. Dat is een goed idee. Moet ik mijn bagage nu al pakken? Ja, dat is beter. Komt er zo een omroepbericht? Ja, die komt zo. Ik hoor altijd slecht in de trein. Kijk dan even naar het scherm. Dank u voor de tip. Geen probleem. Ik ben een beetje nerveus. Dat is normaal voor de aankomst. Dan ben ik klaar. Goede reis verder.
Een gesprek na het uitstappen. Zo, we zijn er. Ja, dit is het juiste station. Er zijn hier veel mensen. Ja, het is nu druk. Ben ik hier goed uitgestapt? Ja, dit is het eindpunt. Mooi, ik ben opgelucht. Heb je alles bij je? Ja, mijn tas en mijn rugzak. Heel goed. Waar is hier de uitgang? Rechtdoor en dan links. Moet ik de trap nemen? Ja, of de lift daar. Ik neem liever de trap. Dat gaat sneller. Het is hier lawaaierig. Ja, stations zijn vaak lawaaierig. Ik moet even oriënteren. Neem rustig de tijd. Dank je, dat is aardig. Geen probleem. Nu weet ik waar ik ben. Dan wens ik je een fijne dag. Dank je, jij ook. Een gesprek over de weg naar het centrum. Hallo, kunt u me even helpen? Ja, graag. Wat heeft u nodig? Ik zoek de weg naar de binnenstad. De binnenstad is niet ver hier vandaan. Kan ik vanaf hier lopen? Ja, lopen is het makkelijkst. Welke kant ga ik eerst op? Ga hier rechtdoor tot de brede straat. Is dat de straat met veel auto's? Ja, precies die. Wat doe ik daar? Daar slaat u links af. Is daar een verkeerslicht? Ja, op de kruising staat een groot licht. Moet ik daar lang wachten? Meestal niet, het gaat snel. Goed om te weten. Daarna loopt u gewoon rechtdoor. Kom ik langs een plein? Ja, u ziet een klein plein met banken. Dat klinkt fijn. Daar zijn vaak veel mensen. Dan zit ik goed. Precies. Is er een gebouw om mij te oriënteren? Ja, rechts staat een groot oud huis. Oké, dat onthoud ik. Daarna ziet u al de eerste winkels. Dan ben ik bijna daar. Ja, daar begint de binnenstad. Hoe lang duurt het ongeveer vanaf hier? Ongeveer 10 minuten als u normaal loopt. Dat klinkt goed. U kunt zich eigenlijk niet vergissen. Dat stelt me gerust. Bent u onzeker? Volg dan de mensen. Dat is een goede tip. De meesten lopen dezelfde kant op. Hartelijk dank voor de uitleg. Geen probleem, graag gedaan. Ik ga nu op pad. Ik wens u een fijn bezoek. Dank u, fijne dag verder. Voor u ook.